huske, pleetske, tjerkje, veeltje, strukje, bjemke. Ja, dat is wel mooi. Maar om nou te zeggen, dit is een broertje plak. Dat je mooi zoekt wordt door het leven en het leven, door de drukte en de actie. Nou, nee. En dan helemaal als het Leiden kost. Studentenstijd. Dus de kroeg zal maar even instappen, Kees. Dan wordt om even een goed gesprek te hebben met de orenstudenten. Dus praat ik eens door libben en dieren, hoe God en gebod. Dus discussieer ik eens met professors. Had je nou geleden? Dus de schenk eens naar de vrouwje. Mooie stad, Leiden. En dan nou dit hier. Foutgem. Alleen de namen al. Ja, dat viel net, hè? Dat viel bijgelijks net als Goedgem, zeg ik maar zeggen. Maar ja, je bent correct afstuderen als doemnie. Zo, jelven een jochentje in de eeuw. En dan ga je het net wat kiezen. Hij moet blij wijzen dat er hier aan de bak kan. François Haversmit. Hij dangelt je wat om, ziek helpt is Jip. En zei dan... Nou, vooruit maar. Ik wil een nieuwe dominee van Foutgem. Deo Volente. De Friese cultuur is al 4000 jaar oud en wie in die tijd zo sterk, zo heegsteend en overheerschend dat Friesland aan de basis stiert van alle oren Europese beschavingen. Dat is net zo, maar dat is wel wat gewoon Friesen en oren ik lange tijd dacht. Met dank aan het Oeralinda-boek. Het Oeralinda-boek is een geheimzinnig boek. In de 19e eeuw schreeuwt terug een man die hem net bekend maatje woe en die dit liedje lieten woe dat het boek een oerbloesel wie uit die grutte, oeroude Friese beschaving. Een protomeesker stonk erin en het Oeralinda-boek was in een soort orentalen oerzet. François Haversmit, ja, laat ik het gewoon voortdurend maar zeggen. Hij wie de schreeuw. De nieuwe dominee van Foutgem schreeuwde dat geheimzinnige boek over de rieke, grutte, Friese beschaving. Dat Grieken en Romeinen lietse jongens bij wien. Dat Atlantis en Orenmythes beddenboekjes bij wien. Tja. En ja, het wie een grut zwetsverhaal. Klerenbare lauwloenen. Het kwam alle grote dikke toemen van de dominee. En dat, nou ja, wat vinden we er eens van? Een dominee die het alles bij was zitten liggen. Een dominee is een rustig, vredig plakje. Hoe kon hij hem nou zo verliezen? François Haversmit. Het wie een bijzonder man. Tussen 18 en 1900 veroordeelt er een soort. De industrialisatie komt op gang. Dieken en spoorwegen worden online, kanalen worden groeven, stoomschepen vervangen scootjes, fabrieken worden bouwd. Telegraaf en lettertelefoon maakt je het mogelijk om op grote afstand te praten. Met zeeskippen kunnen we zo naar Amerika reizen. De vrouw komt er oors uit te zien. Daardoor neemt ook de belangstelling voor het verliezen toe. De mensen willen weten hoe het haar land, haar eigen gebied ontstaan is. Zo kunnen ze een beter idee krijgen van wat ze wij komen en wat ze met haar land heen moeten. Wat wij komen en wat het heen moet? Nou, de mensen in Foutgem die weten het antwoord wel. Wij komen toch Gods volk en wij moeten naar de hemel, zonder twijfel. Maar belangstelling voor het verliezen? Hadden ik wel. Het Oude Testament. Abraham, Isaac, Jacob, David. En de psalmen van David kennen we je te hollen. Ja, maar verdere interesse. Dat houdt dan niet door. In Foutgem, Boppedokkem, wen het een dominee, François Haversmit. Behalve preken schreeuwt Haversmit ook gedichten.
Hij broekt daarvoor een orennamme. Piet Paaltjes. De bottelijke haversmiet had het als doem niet min uit zin eenvoudigen. De mensen moeten niet volle haaf van zijn vrijzinnige preken, zijn vrije uitlees van de Bijbel. De foutgemus jaren liever dat de Bijbel van begin tot eind uit niet oors bestiert als de waarheid. En elke snoitermoorn dan stiet er hier weer. En dan zucht hij naar zijn schipjes. En dan schottelde hij. Zo behoudend, zo ouderwets. Hij schrikt er soms van. Van zijn preken met de foutgemus net volle haar. Maar hij zou ze graag vertellen willen hoe het modernisme. Dat je alles uit de Bijbel niet letterlijk nemen matte. Dat je alles niet zwart-wit zien matte. Maar de foutgemus, die wil het net jaren. Gelukkig gaat er zijn gedichten nog. Daar kunnen er op de meeste wol in uitleven. Misschien, zo denkt er op een snijn, misschien wat ik mijn schroewerij wil broeken om de meest geschenkt te litten wat ik bedoel. Misschien wat ik een mooi boek schreeuwen. En dan niet samen wat, maar echt wat speciaals. Dat de meesten nog het denken zetten zal. Dominee Haversmiet besluit een driest experiment om te gaan. Hij maakt een geschrift dat er onder de meesten brengen wil, zonder zijn eigen namen daarbij te nemen. Het moet een mengsel worden van godsdienst en Fries geschiedenis. De bedoeling is dat de lezers het verhaal eerst leeuwen, maar gaandeweg ontdekken zullen dat het net echt is. Dan zal hij, François Haversmiet, van het lucht komen en de meesten uitlezen dat het maar de Bijbel correct zo is. Die moet hij ook net letterlijk nemen, zou zullen dan zitten. In het boek wordt het verhaal beschreven van het opperwijzen Vralda, die 3 oermemmen creëert. Een van haar is Freya, de mem van alle Friezen. De bijn van Freya die vjocht je om raak met de bijn van de orenvolksmemmen. Ze verliezen de slag en Hardenriek, dat eerst heel Europa beslacht, wordt heel dit Lietser. In Saalieker nog het jaar 0 is er net meer oer als de Sint-Wurgen provincies Friesland en Greensland. Deze Friesen hebben exact dezelfde opvatting over het geloof als Haversmiet zelfs. En het moet zijn voor je, hij doet het prachtig. Het boek zit vol met grappen en wutvingsten. De naam Atlantis, nevens Haversmiet komt dat van Oud-Loon. En Neptunus, dat komt van het Frieske Neefteunus. Ja, en dit is nog leuker. De Friesen moeten vjochtjes in de Finnen en de Magyaren. Nou, de Magyaren, dat ben van die suffen die de magie leeuwen. En de Finnen, dat ben de Fienen. De stijle griffemeerden. Het is om je een boes nu te scoren, hè. Maar er is één probleem. De meesten snappen niet dat het een grap is. Hij had het boek te goed maken. Om zijn lezers te vieten te nemen, schroeit hij het verhaal in een oud-Friese taal, maar echt liekende runetekens. Hij maakt het zo ingewikkeld dat het haast net te begrijpen is. Zijn vriend, de taalkundige Eelco Verwijs, helpt hem hiermee. Het hele verhaal wordt verfrisselen met een familiegeschiedenis van skipstimmerman Cornelis over de Linden, een kennis van Haversmiet. Haversmiet stelt het nou zo voor als wie het schreeuwt door de 4 voorouden van Disse over de Linden. Oeralinda is Oud-Fries voor over de Linden. En daarom heet het boek het Oeralinda-boek. Maar het rent oors als Haversmiet en zijn companen verwacht je. Een leraar aan het Ljouwerter Gymnasium, J.G. Ottema, krijgt het in handen en leest het. Hij leert voordat het echt is en begint er enthousiast over te vertellen in de kranten en in de geleerde tijdschriften. Hij houdt het geschrift ook in boekvorm uit. Het is echt. Zo wordt het Oeralinda-boek bij een groot publiek bekend. Geregeld spreken mensen haar twijfels uit door de echtheid ervan, maar het is hield diezelfde Ottema die het voor het boek opneemt. Haversmiet, Verwijs en over de Linden door er nog net meer te zeggen dat ze het betocht ha. Zo misleert het eens het experiment van Haversmiet. Maar de Friesen hebben nou een fantastisch boek met prachtige verhalen over een rijke geschiedenis.
Wat bedoelt weer om de Bijbel als net echt te ontmaskeren? Wat een soort van eigen Frieske Bijbel. Ja, alles goed en wel met de kontenbedel, maar nog de foutgemus, nog de doemnie zit hier wat mij op. Nee, hij zit erbij als een goocheler die zijn truc uitlezen wil. Maar er is geen die het weten wil. De act is te mooi om net weer te wezen. Haast van begin al aan leert net elke in dat het Oeralindeboek echt is. Maar er is niemand die het precies aantonen kan hoe het nou correct zit. En wat het dan wolskreun had. Zo krijgt het boek een soort van geheimzinnige status. Mensen leeuwen ervan wat ze leeuwen willen. En in het werk ben er altijd nog discussies over de echtheid ervan. Het is wel duidelijk dat Haversmiet, alias Piet Paaltjes, de dierder is. Hoewel, de man zelfs had ons zijn data volhouden dat hij het net skreun had. Haversmiet hoeft net zo lang meer in Foutgem te bluwen. Hij kan nou een oren tjerken. En let voor u het er nog een paar keer. Maar gelukkig zal er nooit worden. Hij rekt van de ene in de oren depressie onder het leven als niet meer aankan. En dat zelfs een einde maakt. Maar nooit had het daarom dat hij de schroer weer van het Oeralinda-boek. Dus zei er altijd nog twijfel mogelijk. Hè? Zou het dan toch nog... Prachtig, schitterend. Leegloon, heeg wetten. En de vogels, een gwozen, merkels, ruithintjes, volle net genoeg. Heerlijk fris windje, lekker sintje. In het zuidelijke pad van Friesland jost dit soort plaatsjes een heel soort. Het is het echte leegveenlandschap. Ga eens op een mooie simmerdag, ga dan eens naar de Delen onder oude bomen. Of de Rotte gemeente in West-Stellingwerf. Prachtige natuur. Of is het eens cultuur? Ja, wat is het eens? Ja, wat is het eens? Want deze veenlandschappen die binnen niet vanzelf ontstaan. Die binnen online. En die mooie natuur, dat is gewoon een bijproduct. Een bijproduct van mensenwerk. En dat mensenwerk, dat wie zwier. Nee, hou even. Hou even. Dat zit ik te makkelijk. Want de mensen die hier in het veen werken, die hier misschien wel het zwaarste werk van elke hier. En dat waar ik nog strieën in betellen. Belige worden. Honger lijden. Ziekte en ellende. Want honderd die verling kan met je een heel soort voor. Dat weer net best. Ja, de zuster dat zou net al. Maar zou om 1900 heen, wie dit een van de allermeeste plakken om te wijzen. En dat zeggen ik. 2 man. 2 man. 2 strijders voor een rechtvaardige brood. Ze vochten voor hetzelfde verheven ideaal, maar waren op het lijst grote rivalen. Dat wien Ferdinand Domela Nieuwenhuis en Pieter Jelle Stroelstra. Aan de eind van de 19e eeuw waren zij de belangrijkste leiders van het socialisme. De politieke stroming die toen sterk in opkomst was. Friesland was een van de eerste plakken in Nederland dat het socialisme een soort aanhangers kreeg. Domela was de eerste socialist in het parlement. En Troelstra was de oprichter van de eerste echte socialistische politieke partij. Schouder aan schouder begonnen zij het gevecht voor een beter bestaan voor de arme arbeiders.
Maar al gauw waren de beide mannen het hield iets minder goed eens over de wijze waarop ze dan krijgt die strijd vieren wonen. Uiteindelijk eindigen beide politieke carrières nogal teleurstellend. Maar de beschutting van zowel Domela als Stroelstra voor de situatie van de arbeiders had gerut west. De arbeiders die treffen het net. Want ze staan zo'n wekenlang met dit soort van ark staan ze hier in de blubber om te verrotten. Om dat vinger aan te graven. En er dan turf van te maken. Want als je deze bak vol, dan moet er eerst bedroegje. En daarna, dan wordt er turf van stutsen. Nou, die turf die komt hier op rietjes te lonen. En die moet later weer omgekeerd worden. En die moet later verkroden worden. Ja, die molie, die billen je harde recht stikken. En wat te denken van de baan? Baan van Alwier, die moet gewoon in het veen mooi werken. En jongens nog een meeltje eten, zie je. Smarrige wierte klein. En beswitte lieven en een kacheltje dat aan alle kanten rikkert. Wat zult je alder ook griezelig stonken na. Goed meer voor de longen. En hier is het plak om te sliepen. Gewoon in het strieën. Gewoon op een groen. Deun, jonkelkoor. Ja, dat is het lippen van de veenarbeider. Een jochentje in de eeuw. In het lijst van een jochentje in de eeuw gaat het net goed in Friesland. Onder de groei en de bloei van de boerenbedrijven komt een eind door de grote landbouwcrisis in 1878. De boeren moeten interen en dat gaat vooral ten koste van de duizenden boerenarbeiders. Die verliezen hun werk en hun inkomsten en vervallen daar grote jarmoede. Dat lijst geldt ook voor de arbeiders in de veengebieden. Hier in het zuiden en het eersten van de provincie waard al eeuwenlang veengroen aanstutsen om er turf van te maken. De bronstof van die tijd. Dit wie altijd al zwierwerk dat min betellen waard. Maar van nu aan krijgen de veenarbeiders het nog slimmer. De meesten krijgen zelfs honger. Rondom in Europa nemen de misstanden toe. Net alleen in de landbouw en in het veen, maar ook in de industrie. Fabrieksarbeiders moeten van een lietsleentje lange dagen hutwerkje in stonkende gebouwen met gevaarlijke machines. En dat wils de eigenaars van de fabrieken en de bezitters van de landbouwgroen nog heel tijd een soort geld verdienen en soms zelfs stonkend rijk worden. Meer en meer mensen zoeken dit dus onrecht en beginnen haar het te verzetten. Een van de wichtigste bijdragen wordt leveren door de Duitser Karl Marx. Hij schreeuwt Das Kapitaal. Een boek dat erin staat dat de arbeiders opkomen moeten voor haar eigen rechten, terug in opstand te komen tegen de rijke lui en haar macht. En het kapitaal te verdelen onder de arbeiders. Het socialisme. In opstand? Ja, wist. Dat zal tijd worden, net. Maar de schijn wordt een jarmoede. Stel je nou voor. Want een van de mensen wij de meesten in de stad al in steenhuizen. En hier in 1900, dat is 400 jaar later, wij die arme stumpers van het veengebied, die wij nog in houten barakken. Die het lekker en ziegen, simmer en winter. En er is geen enkel zicht op vooruitgang. Het enige verzetje dat de meesten hebben, dat is de tjerken op Snuitmoon. Nee, dat de meesten hier nog zo christelijk binnen. Maar de doemenen die je organiseert geregeld wij snert preken. Dat betekent een kom snert en dan een preek. Nou, die kom snert, daar hadden de meesten wel verlet van. Maar er is een orendoemenee die geen snert preken hoort. En die een heel orenrichting inslacht. Ferdinand Domela Nieuwenhuis is eerst doemnie, maar stadig rekkert hij in de besnijding van de socialistische ideeën. Hij komt vaak naar de veenterijen om de arbeiders in de turf te spreken.
Hier wordt er zo populair dat ze hem us verlosser nemen. In 1888 komt Domela als eerste socialist in de Tweede Kamer. Maar het slaagt hem net om daar een soort successen te boeken. In diezelfde tijd bekeert de Ljouwerter advocaat Pieter Jelle Stroelstra hem tot het socialisme. Hij verdiegend arbeiders en socialisten voor het gerucht en houdt gloedvolle redevierings. Hier terug neemt zijn bekendheid vlug ta. Stroelstra richt het in 1894 de SDAP op, de voorganger van de joeduistige PvdA. Domela Nieuwenhuis maakt niet het haar van de SDAP. Zijn werk in het parlement had hem net goed voldienen en hij wordt de socialistische strijd boeten het parlement om stolen. Pieter Jelle Stroelstra groeit onderwilens uit tot de grote man van de socialistische beweging. Domela Nieuwenhuis en Pieter Jelle Stroelstra, ze doen ongelooflijk belangrijk werk. Voor de arbeiders in de fabrieken, voor de boerenarbeiders op het loon, maar met name ook voor de veenarbeiders. En daarom ga je in plakken als de Beets en de Tienje, dat de jarmoed het grust is, de socialisten een grote aanhang. Zag die het Friesland aan de basis van een nieuwe politieke stroming. Dit gebied is het centrum van de socialistische strijd. Hier is het dat het gebeurt. Hier klopt de meesten sluiten bij de socialisten aan. En ze staken voor betere werkomstandigheden. En demonstreren van meer rechten. Er binnen geregeld bij spanningen en vluchterijen. Polities op hindes, die leven op voet van oorlog met de meesten. Er worden wel gauwers gewoon oppakt. Maar de socialisten jouwen geen belies. Er worden bijeenkomsten houden om mensen aan te vuren. Er moet strijden worden in de 5 K's. Kerk, kroeg, koninkrijk, kapitaal en kazerne. Kazerne. Stadig gewoon. Begin 20e eeuw krijgen de socialisten meer invloed op de politiek en de maatschappij. Stadig gewoon begint elke keer in te zien dat het zo niet langer kan, maar de jarmoede en de misstand. Stadig gewoon komen er nieuwe wetten, geen kinderarbeid en voor betere huizen. Stadig gewoon, heel stadig gewoon, wordt het beter in het veen. Domela Nieuwenhuis is al lang niet meer een verneemd politicus als er stiet in jochentje. Maar op zijn crematie in Amsterdam komen nog duizenden mensen aan om de laatste ere te bewijzen om een us verlosser. Een ieder jeder in 1918 is de delgong inzet van de politieke carrière van Stroelstra. Hij is dan partijleider van de SDAP in de Tweede Kamer en roept de socialistische revolutie uit. In de geest van Karl Marx verwacht het er dat de arbeiders nou de macht oernemen zullen en afweven met de heersende elite. Maar dat slag het net. En van dat moment aan reikt Stroelstra zijn gezag kwijt. Hij loopt hem letter hielendal waarom uit de politiek en stiet in 1930. De socialistische revolutie is er tijdens en na het leven van Domela en Stroelstra neerkomen. Maar hardenwerk had wel heel belangrijk geweest voor de arbeiders. De omstandigheden waarin zij leven en werken moesten, waren stadig gewoon beter. Cultuur en natuur, dat is het. Trom mensen gaan uitgroeven en door de natuur oernomen. Ja, misschien dat die veenarbeiders in alle landen dan ook een nietje kent van dit landschap. Ja. Ze herinnert u dit land aan de strijd die er wie om het leven voor elke keer wat onaangenamer te maken. Een strijd waarin twee malen zijn grote rol spelen.